We maken bij dit project gebruik van vrijwilligers. Of moet ik eigenlijk zeggen professionals, want het zijn eigenlijk professionele vrijwilligers. Ze zijn getraind om goed advies te geven. En we vinden het van belang dat ook burgers aan burgers uitleggen waarom veiligheid zo van belang is. Het is prachtig om mooie mannen en mooie vrouwen in uniform thuis te hebben. Maar het is niet veel beter om iemand uit je eigen wijk te laten vertellen hoe jij veiliger kunt leven in je eigen woning. Bedankt dat we hier mochten komen om u advies te komen geven over brandveiligheid, veiligheid rondom huis en inbraakbeveiliging. Waar je dan eigenlijk nog een extra risicofactor bij heel veel mensen ziet, is dat er heel veel spullen op de trap liggen. Heel veel mensen doen dat. We nemen straks wel even mee naar boven. Klopt, zeer herkenbaar. De trap is op heel veel plaatsen helemaal bezet. Ik ben vrijwilliger geworden omdat ik het eigenlijk een heel belangrijk project vind. Dat mensen zich realiseren, de veiligheid in en om het huis. Ik heb eigenlijk altijd heel veel in bedrijven gewerkt. En daar als inkoper heel betrokken geweest bij allerlei veiligheidsprojecten. En daarbij heeft nooit niemand zich gerealiseerd dat eigenlijk de meeste ongelukken in huis gebeuren in plaats van op het bedrijf. Ja, nee, de trap is echt waar het de meeste ongelukken in huis voorkomen. En als je dat te horen krijgt van een deskundige, en die hebben we inmiddels, dan is het wel goed om van die kleine tips te leren. We hebben het gezien bij een aantal branden en bij een aantal incidenten, waarin juist de tips achteraf mensen hebben gedacht van hey, als je dat geweten had vooraf, had ik veiliger gewoond en veiliger geleefd. En we hopen dat nu vooraf te doen. Nou, ik werk bij een zorgcentrum en daar wonen allemaal heel veel oudere mensen. Allemaal in zijn eigen appartement. Ze zijn oud, dus ze kunnen zich niet zelf redden als er iets gebeurt. En ik wil weten wat ik kan doen en wat ik moet doen als er wel een brand uitbreekt. Of als er een andere calamiteit is. We hebben een briefje in de bus gekregen met de vraag of we hier aan mee wilden doen om advies te krijgen. Ja, prima. Meteen gebeld en om een afspraak te maken. Ja, altijd bereid om iets te leren, hè? Om tips te krijgen. Ja, dat kan nooit geen kwaad, dus dat is alleen maar fijn. Ja, we moeten een bewijs van goed gedrag hebben. En we gaan ook met z'n tweeën bij mensen binnen. We krijgen een pasje en dan kunnen we laten zien dat we betrouwbaar zijn. Sinds kort hebben we een kleindochter, inderdaad, sinds september. Ja. Wat leuk. Ja, zeker. Ons Fien. En hebben jullie al rekening gehouden met het aanpassen van het huis van het kleinkind? Nog niet echt. Nee, ik heb laatst een traphekje gekregen, alvast. Maar verder eigenlijk nog niet eens zo klein. De reacties zijn tot nu toe heel erg positief. De mensen hebben echt het idee dat wij met relatief hele kleine tips hun maximale veiligheid kunnen waarborgen eigenlijk. Maar op het moment dat ze een beetje door het huis beginnen te kruipen en te wandelen en je hebt dat allemaal niet precies in de gaten, ja, eventjes letten misschien op stopcontacten die makkelijk bereikbaar zijn voor ze. Nou, sowieso inderdaad. Allerlei tips inderdaad die over de tafel gegaan zijn. Dus zorg bijvoorbeeld bij die trap, vind ik best essentieel. De rookmelders, inderdaad, niet alleen dat ze er hangen, maar dat ze ook moeten werken, bij wijze van spreken, dat je daar op tijd een keer naar kijkt. Het advies is om 50 centimeter vanaf de hoeken de rookmelder neer te hangen. Kan de rook er goed bij. Nou, met dit project willen we dat burgers betrokken worden bij veiligheid. Dat is heel erg van belang. Dat ze weten hoe ze tips kunnen krijgen om veiliger in hun woon- en werkomgeving te verblijven. Maar daarnaast vinden we het ook belangrijk dat burgers elkaar adviseren. En dat we de samenhang in de wijk daarmee vergroten. Dus het is niet zo dat er een professional, om het zo te noemen, een geuniformeerd iemand komt die jou komt helpen, maar juist een buurtgenoot. Die hulpdiensten die komen, dat is allemaal prima, maar je hebt ook nog een eigen verantwoording. Hè? Dus voor die eerste, 10 minuten of. En ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. En ook zeg even tegen elkaar, we hebben er nooit over nagedacht van als er iets gebeurt, wat doen we? Wat doe jij? Wat doe ik? Ja. Iemand die je ook zou kennen van het speelterrein of van de supermarkt. En dat je dan samen krachtiger die wijk vormt, een veilige wijk in Veldhoven. Gewoon erover nadenken, alleen al het bewust worden en dat je dan misschien met je buren deelt of wat dan ook. Dus ja, altijd goed, denk ik. Onnodige paniek die je kunt organiseren, bij wijze van spreken, doordat je dingen meer bewust bent. Hè? Dus dat is ook een beetje de rode draad van het gesprek geweest, vind ik wel. Ja. Gebeurt er iets, waar ben je gewoon? Ja. Ringen en het antiek of spullen die niet gemakkelijk te graveren zijn. Mm-hmm. Dat is anders ook goed. Even scherp stellen. Nou, we hebben helemaal in het centrum. Oké.
Okay. Nou, zorg dat er een afdrukje van gemaakt wordt of sla hem op de pc. Ja, inderdaad. En je weet altijd waar je spullen, wat ze precies zijn. Het is voor de politie veel makkelijker om het terug te bezorgen bij u als het terecht is. Oké, nou dan gaan we een rondje maken door het huis. Als er iets gebeurt en we hebben de alarmdiensten nodig, dan is het heel belangrijk dat we hebben een eigen verantwoording, maar dan heb je de buurt hard nodig. En dan is het fijn om het samen te kunnen doen, om hulp van de buurt te krijgen. Ja, en een buurman die kan binnen 30 seconden bij je zijn en een hulpdienst die heeft toch een aantal minuten nodig alvorens ze bij je adres kunnen zijn. Veiligheid is een belangrijk thema voor de gemeente. Misschien wel het belangrijkste. De burger verwacht van de overheid een veilige woon- en werkomgeving. Maar ik zou graag willen dat we dat samen met de burgers doen. En dit project moet ervoor zorgen dat het meer ingebakken zit in de burgers van Veldhoven, zodat ze meer betrokken zijn bij het thema veiligheid. En ik hoop dat we dan daarna ook gewoon burgers elkaar helpen om nog veiliger te leven. En dat wij zorgen als er echt de nood aan de man is, als die brand toch uitbreekt of er is toch een incident, dat dan de politie en brandweer voor u klaarstaan.